Ja, Bart Struijf, ik had onder de rust zoiets van, de bezoekers moeten nog scoren, de 0-2 met andere woorden, of ze steken eraan met de weersomstandigheden. Ja, ik denk dat iedereen dat dacht, vandaar dat we ook tijdens de rust al gewisseld hebben. Niet dat ik ons echt slecht vond staan, zeker en vast niet, maar we gaan rusten met 0-1 en dan moet je meer druk naar voren kunnen zetten. En daarom wisselen we Tom. Zetten we Sidi een rij hoger en brengen we Michiel. En ik denk dat dat vrij goed liep. Ik denk dat totdat we misschien wel een lucky goal maken, maar dat het 1-1 wordt, dat alle kanten uit kon. Maar hetgeen dat ik op het moment dat 1-1 werd gezien heb, dat heb ik dit jaar en vorig jaar nog nooit gezien van de groep. Het zat niet goed, hè? Allee, had ik de indruk. Nee, en dat heb ik ze ook net verteld. Ik bedoel, op deze manier, en ik kan aannemen dat je teleurgesteld bent over bepaalde beslissingen die er genomen zijn. Maar als dat de mentaliteit is, die hebben de laatste 9 weken of 10 weken, ik weet niet hoe lang dat nog net is. Maar als dat de mentaliteit is die hebben op het veld gaan tonen, ja, kijk, dan ben ik niet, daar wil ik niet verstaan. Maar dan doel je op het feit dat beslist is bij de club van geen licentie aan te vragen? Hè? Ja, en we hadden gehoopt eigenlijk met die rustperiode dat we die kopjes gingen leegkrijgen. En van de week op training hadden we ook wel de indruk dat iedereen wou ervoor gaan. Iedereen zei ook van coach, we gaan er volop nog voor. We zullen wel zien waar het schip strandt. Maar dan beginnen we vandaag in die wedstrijd. Oké, win tegen. Zeer slecht terrein, maar dat is voor beide teams zo. En dat wil ik niet als excuus inroepen, dat heb ik ook net verteld. Dat is iets waar je moet overzetten. Dan merk je krijgt een tegenslag 0-1. Ik heb 15 minuten pep-talk moeten gebruiken tijdens de rust. Om die koppen terug omhoog te krijgen. Dan wordt dat 1-1 en denk je, oké, goed, nu gaan we erover. Dan komt weer door een individueel gegeven, komen we op 1-2 en dan zie je die koppen op beneden. Ja, en dan weet je dat je moet hopen dat de wedstrijd zo snel mogelijk gedaan is en dat we de schade kunnen beperken. Maar zo'n team wil ik niet. Met zo'n team wil ik ook niet werken. Ik bedoel, ik denk dat we getekend hebben tot het einde van het seizoen en dat iedereen tot het einde van het seizoen zijn taken moet doen en niet met andere zaken moet bezig zijn. Tot slot, en met andere woorden gezegd zijnde, dan zeg je van ja, er zal toch wel een hartig woordje gepraat worden deze week hier op de club? Nee, maar er gaat zeker vast geen hard woordje gepraat worden, helemaal niet. Ik heb gewoon aan de groep gevraagd. Ik wil tegen dinsdag weten wat ze gaan doen. Op deze manier, het seizoen afwerken of terug een draad oppakken. En dat is het enige wat ik wil weten, dinsdag.